Het eerste wetter in het nieuwe MC Escher aquaduct. On het aquaduct onder de Drachtsterwei bij Ljouwert wordt zo'n verlinie werken. Ben van Treijerskwalm verstop je een geheim in het aquaduct. Liekers de kunstenaar Escher die in zijn kunstwerken. Helptjensten houden juist een grote oefening op het starteiland in de Snitse Mar. Politie, ambulance en brandwacht moesten daar ingrijpen, doet ze beren een bruiloft uit de hoorn. Conclusie van de oefening weer dat de helptjensten eens te let kwamen. Een op de treie huisdokters is net goed bereikbaar nevens de norm van de inspectie fatsoenszorg. Patiënten zo'n binnen 2 minuten een aan de telefoon krijgen matten. De Frieske Huisdoktersvereniging vindt de norm achterhellen. Er komen extra maatregels om de boeienverzakking door zoutwinning in Noordwest-Friesland te compenseren. Het land zal beter draineerd worden en er komen meer gebieden voor wetterberging. Het wetterpeil zal ik verlegen worden. De boeien bij de zoutwinputten zakken het wel rond 5 centimeter meer als tocht. Jong blijft het lang warm. Eerst nog 16 graden. Vannacht koelt het al naar 8 graden. Morgen een soort bewolking, kans op een bui. En dan is het zo'n 13 rond 14 graden.